Na de wedstrijd Heerenveen-Grains op 22 februari 2015 praten Grains-supporters al om de confrontatie te zoeken met de Tjeemppartij. Ze rieden in 6 auto's naar het Veen en daar rent het volslijn uit de hand. En het resultaat, dat loog er niet om. Een grote ordeverstoring. Getuigen waren opa's en oma's en kleine kinderen, want zo gaat het bij voetbalwedstrijden. En er waren personen gewond. Eén persoon was nota bene in zijn borst gestoken, een ander in zijn arm. En er waren nog een paar personen met letsel. Joet en Moon moet de halve man voorkomen in de Ljouwter Jochtbank. Er binnen zelfstraffen eerst ont 4 mannen. Nevens de advocaten binnen die eerst te heeg. Op dat vinden ze het net eerlijk dat alleen de fans van Grains naar de Jochtbank komen matten en dat die van Heerenveen vrij uitgaan. Er is geen enkele inspanning geleverd om de mannen van Heerenveen, die net zoals de mannen van Groningen niks wilden zeggen, om daar op een andere manier achter de waarheid te komen en achter hun rol en aandeel. Justitie is het daar net mee eens. Er wie gewoon te min bewijslast in de Heerenveen-fans. Boven dat haar Grains-aanhangers met een groepsapp het initiatief nomen tot deze knokpartij. Zo zei de officier van Justitie die een verhudding in supportersgeweld signaleert. Een verharding die gepaard gaat met criminaliteit, met geweld en met rellen. En beide clubs, en dat stel ik ook weer met nadruk, niet alleen Groningen, ook Heerenveen, beide clubs hebben, dat heb ik de afgelopen jaren allemaal zelf meegemaakt, allang hun onschuld verloren. Ik heb het dan om die hele kleine groep fanatieke aanhangers. De Ljouwter Jochtbank docht op woensdag 1 juni uitspraak.